afgelopen 20 jaar 2 veranderingen wil ik beschrijven. Dus enerzijds wat ik zie als een behoorlijke ruk naar rechts in Nederland, die ik zorgelijk vind. En anderzijds dat er eigenlijk in de laatste jaren, en ik denk dat dat begonnen is met de discussie over Zwarte Piet, en dat verder gegaan is aan aanleiding van Black Lives Matter, dat er in ieder geval een gesprek in Nederland is begonnen plaats te vinden over dat niet iedere Nederlander op dezelfde manier wordt bekeken en behandeld. En ik denk dat tot een paar jaar geleden dat er nog mensen in Nederland waren die zeiden van ik heb hier nog nooit iets over gehoord, ik wist niet dat dit bestond. Nee. Maar ik denk dat nu niemand meer in Nederland kan zeggen, ik wist niet van het bestaan van de toeslagenaffaire was denk ik ook een behoorlijk goed voorbeeld daarvan. Ja. Ik wist niet van het bestaan van dat mensen verschillend behandeld zouden worden in Nederland. Ik denk niet dat je dat nu nog kunt zeggen. Er zijn er nog steeds mensen die het daarover oneens zijn. Maar het gesprek is in ieder geval begonnen. En dat vind ik weer goed. 4 en 5 mei, hè? We zitten er middenin. Ja. Heel belangrijk dus voor je dat nog steeds elk jaar op deze manier gaat? Ik denk dat het heel belangrijk is, ja. Met name 4 mei vind ik om te herinneren. Vanuit Nederland, vanuit West-Europa hebben wij natuurlijk een hele comfortabele positie. Dus wij kijken naar andere landen waar allemaal oorlogen en verschrikkelijke dingen gebeuren, volkerenmoord. En wij denken dan, wij zitten veilig hier in West-Europa. Bij ons gebeurt dat niet. Maar het is hier dus niet heel lang geleden is het hier ook gebeurd. En ik denk dat het heel belangrijk is om te blijven benadrukken dat het hier dit soort dingen ook plaats kunnen vinden als je niet goed oplet. En als er bepaalde politieke ontwikkelingen plaatsvinden die eerst onschuldig beginnen en die daarna ernstige gevolgen kunnen hebben. En 5 mei is volgens mij een vrolijke feestdag, ja, waar we kunnen vieren dat we hier allemaal in zulke comfortabele vrijheid leven. 5 mei ben je hier, dat vieren we, dat is duidelijk. Ja. Zo'n 4 mei, hoe doe je dat persoonlijk? Ga je ergens naartoe? Ga je thuis zitten? Gisteren zat ik thuis, ja. Maar in normale omstandigheden tot vorig jaar ging ik altijd in Amsterdam-Zuid, vlakbij waar ik ben opgegroeid, naar een plek waar gezamenlijk wordt 2 minuten stil wordt gehouden. Ja, precies. We kennen je van boeken, je interviewseries gedaan voor de Volkskrant, dus je wat dat betreft heel divers bezig. Even waar ben je momenteel mee bezig? Ik schrijf momenteel sinds een aantal maanden iedere zaterdag in NRC schrijf ik een feuilleton. Dus een fictie, een roman, maar met iedere week een actueel hoofdstuk. Wat ook een beetje gaat over wat in die week van het nieuws maar dan gewoon een verhaal over een gezin, een verhaal dat ik bedacht heb. En ik ben bezig met een voetbalboek over Serdar Gusebuyuk, de enige niet-autochtone scheidsrechter in de Eredivisie. Ja. En tegenwoordig ook in de Champions League. En ik ben bezig zijn biografie te schrijven. En daarna hoop ik dat aan het begin van het nieuwe voetbalseizoen dat boek uitkomt. En daarna ga ik weer aan een roman werken. Lekker schrijven dus. Ja. En, succes. Dankjewel. Ook met het gesprek. Die constant moet aangaan, helaas nog steeds. Dankjewel voor je komst ook naar Ljouwert. Ja, ik vond het leuk om hier te zijn. Wat mij betreft tot de volgende keer en een goede reis terug straks. Dankjewel. Dames en heren, dit weer Robert Vuijsje en Sien Vrijheids College. We zeiden al, we wisselen het oor. Interviews, gesprekken, vrijheidscolleges, mij muziek. En we komen uit bij een talentvolle Frieske groep. Die een beetje veromgeeft in de tijd en dat toch een modern saus kon jou. Nou, ik maak je het net ingewikkelder dan het is. Dit binnen de Electric Horrors. Your problems gotta hold on you. You can't think straight, don't know what to do. Get on your feet, dance through the night. Live
lekker. Zo ik had ze willen. Ik krijg wel eens mensen bij me die zeggen, ja, die muziek uit de jaren 60 en 70, het wordt net meer makken. Hallo, de nieuwe generatie. Electric Hollis, litte jaren, dat dit soort muziek nog steeds makker wordt. En wat kennen ze dat goed. Ik vond het heel mooi, want Tim Birkenholz, zanger, gitarist. Welkom trouwens, welkom band. Inge, Max, mooi dat je hem er binnen. Echt heel blij mee. Ik zie je nog binnen, komt er weer meer nog een solo-artiest bezig met die gitaar en dat soort dingen. Wanneer is het bedrijf begonnen met die gitaar en het spelen leren? Oh, dat was via de muzieksmaak van mijn vader. Dat met een spel op de PlayStation heet Guitar Hero, met zo'n plastic gitaartje. Ik vond die muziek zo cool dat ik het zelf ook wilde leren kennen. En mijn broer begon ook met gitaar spelen en toen ging ik heel stiekem zijn gitaar telkens gebruiken met de spelen en zo. En echt ouderwetse broeder ruzies, hoe waren gitaarbroeken mocht of net? Nee, toen wij echt gitaar gingen spelen, toen kwamen we juist dichter bij elkaar. En dat is nog steeds zo. We hebben het altijd over pedaaltjes en zo en gitaren en van alles. Hoeveel gitaren had je er trouwens? Het valt best mee, 9 of zo. Ja, dat is heel gemiddeld. Ja. Ik ga een prachtig LP in de hoorn, dames en heren. Dat is echt heel mooi, vinyl. Je hebt eerst Rise uitgebracht, deze. Maar je hebt recent ook nog weer een live album uitgebracht. Ja, dat Hoe klopt. zit dat? Ja, die is gedrukt en dat is eigenlijk een registratie van onze release show van de tweede plaat. Die hebben wij zo goed, vinden wij zelf, hebben we zo netjes gedaan dat we dachten die moet op plaat komen. Dus in samenwerking met Friesland Pop en Deep Grooves en Neushoorn hebben wij een plaat kunnen drukken. Die hebben wij zelf ook gemixt, of niet zelf gemixt, maar Bonne van der Wal heeft er gemixt. Hij heeft ook de opnames van het album zelf gedaan. Ja. Dus dat was de man achter de knoppen. En het geluid is zo geweldig dat we eigenlijk niet kunnen wachten om hem te releasen. En dat is nog niet... de exacte release day moet nog komen, volgens mij. Maar Komt vanzelf. hou onze Facebook in de gaten, dan komt er weer een show aan. Hartstikke mooi, man. Als je hem zo live bezig is, joh, dan komt het door dat je hem nog hele grote stukken improviseren. Maar is dat ook echt zo? Of leidt alles wel een beetje vers bij je muziek? Ja, de liedjes zijn... die spelen we, want dat is het nummer wat we hebben geschreven en wat we spelen. Maar daarbinnen zit ook heel veel ruimte voor improvisatie. En als wij eenmaal de jam ingaan, dan kan het in principe alle kanten op gaan. Dat hangt er puur vanaf wat Max in één keer voor drumgroep speelt, of wat ik in één keer speel, of hoe Inge in één keer haar baslijn inzet. Dus dat houdt het fris. Daarom vinden we het altijd leuk om op te treden. Want voor ons is het altijd een grote speeltuin. Ja. En is het dat in dat opzicht ook een voordeel dat je me intussen al een peer hier onderwijs binnen? We horen een knip van een bepaalde houding en je weet precies, weet je hem, met elkaar om tap binnen 10 is een live concert. Ben je hem al saf hier? Ja, wij hebben altijd bepaalde cues. Dat bedoel ik, ja, de codes. Hè? Ja, als we elkaar op een bepaalde manier aankijken, dan weten we gewoon, oké, nu gaan we over naar het volgende stuk. Ja. En dat is zoals onze helden in de jaren 60 het ook deden. Ten Years After, Jimi Hendrix, Cream. Van alles, die speelden op elkaar in plaats van precies het liedje te volgen. En dat kan ook heel cool zijn, maar wij houden echt van het spelen live. Dus niet herhalen wat je altijd hebt gedaan, maar nieuwe dingetjes. En die vrijheid is er en die gunnen je hem ook correct. Dus. Ja, precies. Ja, mooi man. 4 mei, dat is natuurlijk de aanleiding dat we hier het feestje, nog intern door. Hopelijk taken meer mijn heel soort mensen natuurlijk. Bijzondere dagen, ik verdien generatie, dat best jong. Speelt het? Denk op 4 mei, ja, ik ben even stil 2 minuten. En op 4 mei, dat feest had inhoud. Het bevrijdingsfestival, best er net zo op mee bezig. Nee, ik ben er zeker mee bezig. Ik vind dat belangrijk. Vooral in de vrijheid die we in Nederland hebben. En nu is het natuurlijk... Ja, je kan er dingen over zeggen, maar over het algemeen zijn we heel vrij in Nederland. En zelfs met de regels rondom corona zijn we ook nog best vrij. We hebben best wel veel dingen mogen doen tot het laatste punt dat het echt even op slot moest. Maar ik heb niks te klagen. Ik kan hier doen wat ik wil. En wij kunnen muziek maken die we willen. Dus voor ons is vrijheid sowieso belangrijk. En stilstaan bij de dodenherdenkingen bij verschillende facties van de oorlog en wat er is gebeurd. En bij al die mensen is sowieso belangrijk voor ons. En 5 mei is natuurlijk stilstaan bij waarom je dat hebt en hoe je dat hebt kunnen krijgen. En op wat voor plek in de wereld sowieso dat nog niet is. Dus dat is zeker belangrijk voor ons. En voorlopig heb ik dus gewoon terug in welke vorm dan ook om 4 en 5 mei in stand te houden. Dat is belangrijk, wat vind je? Ja, vind ik wel, ja. Het brandt je min, denk ik. Hè? Je bent echt een live band. En dat corona, dat veegt dan de hele agenda in. Ik zeg op je Facebookpagina dat er toch weer wat data staan. Ja. Staan daar 20 comma's bij? Of waar je me echt wel staren zo al een beetje echt beginnen te plannen? Hoe zit het? Ja, het begint steeds beter uit te zien. Vooral met die vaccinaties nu ook. Dat
kunnen we iets meer op bepaalde data bouwen. Want het is zeg maar zo dat elke optreden wordt omgeboekt. En de optredens die van andere bands vorig jaar stonden, worden ook weer omgeboekt. Dus onze manager Jeroen Toussaint, geweldige manager, die is heel druk bezig geweest om dat voor elkaar te krijgen. En ondertussen zijn wij gewoon bezig gebleven met repetities, de liveplaat en een beetje zo manier bezig te blijven, want je moet nog wat blijven doen. We blijven zeker niet stilzitten in zo'n tijd. Bok nou ook net, want ik wil graag nog een pinnummers van meer. Dus ik zou zeggen, ik ga lekker naar die plak daar. Dan kan ik je nog eens even onrecommenderen. Deze plaat, hij staat op vinyl. En ze brengen eigenlijk alles op vinyl uit. Die liveplaat komt dus nog uit. Maar ik vind ze wel geweldig. Grutte, jonge talenten hier uit Friesland. Wij. Max Mollema, hij zit achter de drums. Hij zal like spelen. Inge de Vries op bas, daarachter mij. En Tim Birkenholz natuurlijk met zijn geweldige gitaarspel en ook als zanger. Ik ben blij dat ze er binnen. De Electric Hollers. Volgende nummer heet Self Control. To know yourself a little bit, to grow. Once in a while you gotta take a hit. If your actions to align, just wait for a good sign. Fight a little for your ambition. Ain't nobody got hurt from a little friction. Down and out, go on. Got nothing to lose. Just have some self-control. If you cry, just ask yourself for some mercy and find a way to find yourself. You gotta be free. Get yourself back in the game. Ain't no shame to go against the grain. Get back at it again. Act and fight the best way you can.
Got nothing, nothing to do. Just have some self-control. Alright. Fijn dat jullie allemaal kijken vandaag. Wij hebben er sowieso zin in. Was sowieso nu al superleuk. We zijn aangekomen aan ons laatste nummer en dat heet Going Insane. Nogmaals op de drums, Max Mollema. Op de bas, Inge de Vries. Ik ben Tim Birkenholz en samen met Jeroen Toussaint zijn wij Electric Holders.
just worshipped us and grabbed us and kissed us and everything. They were singing and they were shouting and they were crying and they were dancing and they were laughing and they were jumping up and down. And it was a feeling that I've never had since and probably never will experience again, but it was a real good feeling, and we were sure happy to do what we did. My best memory of Friesland, the liberation of Friesland, and my memories of that time was the look on the faces of all the Netherlands people that were liberating their small towns through Friesland, was just the fact that they were free again. And having been 5 years under Nazi rule, I can see and appreciate how they felt. Some of them didn't have any homes anymore, but that didn't matter because they were free to walk around and live like human beings again. What kind of message would you like to give the young people of the Netherlands? I'd tell them that I love them all, and I hope to God they all stay the way they are today, because they're wonderful people and they'll never ever be forgotten. I would like to remind the youth of the Netherlands as a reminder to them of what freedom means, and I'm sure they know that already because it's being taught in the schools, and I've seen it when we've been in Holland. But they'll always remember the cost of the freedom that they have was at a very high price with human lives. And in general, the Canadian Forces, when we liberated through Friesland in the north, we lost over 7,000 casualties during that time, and that was in a 9-month period. So always remember that what the price is for the freedom you have, and I'm sure you will. I hope maybe the young people can take the example that has been set for the last 76 years of the gratitude and the friendship that the Dutch people have given towards Canada, and Canada has reciprocated, that this mutual friendship and understanding could emanate throughout the world. And I hope the young people today can remember that and try to carry on and do the best they can to fulfill those dreams of everybody. When I first went back in '95 for the 50th anniversary of the liberation, I stayed at a host family, a young boy and girl, Mark and Duska and Raffley Biker. When he took me to his home, he gave me a key and told me to open the door, that this was my home as long as I was here. I've been back several times since, and every time I go back, the people there make me feel like this is home. So I can't wait to get back again, because I'll just be coming home. I worshipped them when I took my family over there, the way they treated me and my family. They treated the family just like they were treating me, and that. They just thought the world of us. As we've always enjoyed visiting the Netherlands, my son and I have, and my wife previously to that, we would like to just thank all of the Netherlands people for the treatment we've received when we've been in Holland, and hopefully we'll be able to return within the next couple of years and meet old acquaintances again. And thank you for all of your kindness.
Ja, ze zijn intussen aardig op leeftijd. Is een Canadese veteraan. Familieleden hebben we daar in Canada met hun gewone telefoon dit soort filmpjes maken. Daar ben we hartstikke blij mee. Hoe veteranen sprutsen. Want bij een oorlog jet van alles. Wapens, slachtoffers. Maar veteranen binnen er ook natuurlijk. En van alle leeftijden, want er zijn nogal wat conflicten op een West. Dat ik Nederlandse soldaat noem bij die in heb. Eerst aan veteraan zit je rond tafel Rob Zwaneveld. Het zit in Bosnië. Jongetje 94, 95 in die periode. En hij hoort hem onder oren dwalen met de Friese Veteranendij. Want het is de bedoeling, het vierde bedoeling, maar ook zeker voor de toekomst, om de Friese Veteranendij te koppelen aan het Bevrijdingsdij en het Bevrijdingsfestival. Rob Zwaneveld, welkom. Mooi dat je er even binnen op deze Jonne. Dankjewel, Willem. Eerst even hoe jouw persoonlijke ervaring. Je bent veteraan, Bosnië. In wat voor omstandigheden ga je daar rond op welke manier ga je je militaire tijd vult? Ik ben eind 94 naar Bosnië vertrokken. Toen werkte ik voor een internationaal hoofdkwartier wat gevestigd is in Duitsland. En daar zijn we gestart met IFOR, de implementatieforce. En dat is later opgevolgd door SFOR. En in die beginperiode ben ik naar Sarajevo gegaan. En ik had de eer om daar te werken voor de plaatsvervangend commandant, een Italiaanse generaal-majoor. En met hem ben ik eigenlijk door heel Bosnië gereisd om te kijken bij de diverse onderdelen, maar ook hoe het Dayton-akkoord uitpakte en ja, hoe het land er eigenlijk bij lag. En persoonlijk heb ik weinig directe gevechtshandelingen, dat soort zaken heb ik gelukkig niet meegemaakt. Maar het was wel een lokale hobby om, tenminste van de lokale bevolking, om regelmatig een mitrailleur op de gebouwen leeg te schieten waar wij in zaten. Ja. En dat is een aparte gevoel. Hij was echt letterlijk doodsangst, hoor? Nee, dat gelukkig niet. Eigenlijk net in die situatie, maar je bent toch als militair op een paard. Hè, maar... Ja, kijk, als je ging hardlopen, dan nam je je wapen mee. Ja. Dat zijn natuurlijk dingen die je niet direct je kan voorstellen, maar wij gingen dan de poort uit. En inderdaad, in hardlooptenu met een pistool aan je riem. Ja, dat zijn hele vreemde gewaarwordingen. Hoe zou je waarom? Hij jou anno 2021, we zit je nou? Het gevoel dat het nut hier dat jou de wien op dat moment? Ja, uiteindelijk denk ik dat we daar heel veel goed werk gedaan hebben. En vooral in de zin van, er is nu een relatieve vrede. Ze gaan min of meer normaal met elkaar om. En natuurlijk is daar van alles op aan te merken. Ja, het broeit nog wel daar. Ja, het broeit natuurlijk, maar dat zijn ook andere conflicten. Hè? Want je hebt nog Kosovo en Servië, waar Kosovo als een afvallige provincie wordt beschouwd. Ook daar ben ik ooit nog geweest. Maar terug naar het Bosnische verhaal. Ja, ik denk dat we daar goed werk gedaan hebben. Ze slaan elkaar in ieder geval de hersens niet meer in. Dat is wel heel wat. En dat is toch wel heel wat? Nee, absoluut. Ben ik bij jou eens. Wie tijdelijk dat militaire, win je dienstplichtige of win je tijdelijk beroeps? Hoe ik ben uiteindelijk wel als dienstplichtige begonnen, maar ik ben beroeps geworden en ik heb mijn carrière in 2013 afgesloten. Ja. Win je er klaar mee? Nee, ik vond het echt jammer dat ik weg moest. Okay. En dat is ook wel het gevoel wat je bij veteranen ziet. Dat stukje, die saamhorigheid, het samen weg zijn, kijk, ik kwam in een eenheid terecht waar ik een individu was, waar ik binnengegooid werd en waar we als een team weer uitgingen. En dat is wat veteranen vaak zoeken. He, dat contact van aan één woord genoeg hebben en dan weer verder kunnen. Jootje Wurgen, je had de oernaam trouwens van Ad Jozef, bent dwanen met de Friese Veteranendij. Ja. En je wolle eigenlijk je zoon al dit jaar eigenlijk bij het Bevrijdingsfestival een onderdeel daarvan werken. Ja. Dus wat de bedoeling dat de komende jaren gebeurt. Dat gaat net zozeer voor de veteranen zelf, denk ik, maar vooral de bregen te slaan tussen veteranen en het grote publiek, heb ik het idee, of net? Ja, kijk, Ad Jozef is super actief geweest. Heeft uiteindelijk de hele stichting Veteranen naar Friesland op poten gezet. Heeft daar en doet nog steeds hele goede dingen, want hij zit nog steeds in het bestuur. Heeft alleen, ik ben met hem van rol gewisseld, ik ben voorzitter geworden. En wij willen naar buiten treden, want we hebben natuurlijk ook wel als veteranen een beetje de wens, het gevoel van wij zijn een apart clubje en wij willen apart zijn. Misschien wat naar binnen keert? Ja, wat naar binnen gekeerd. En dat wil ik juist omkeren.
Dus in 2020 of 2019 was de laatste keer dat we de dag in het MEC georganiseerd hebben. Waar we dus met tussen de 400 en de 600 mensen bijeenkomen en daar onze eigen dag vieren. Zijn we in zee gegaan met het Bevrijdingsfestival. En hadden we de plannen om een grote tent op te zetten op het Wilhelminaplein. En dan 's morgens toch een bescheiden festiviteit intern. Hè. En daarna uitwaaieren, dat festival op en iedereen de kans geven om een veteraan te ontmoeten, met een veteraan te spreken. En toch eens even te polsen van ja, wat doen die mensen nou? Waarom zijn ze misschien bijzonder? Waarom zijn ze helemaal niet bijzonder? Dat idee zit daarachter. En je liet er misschien ook zien wat wij misschien vaak net realiseren. We gaan bij veteranen, bij alle respect, toch altijd wat oudere mensen in gedachten. Met alle respect zit ik dat, ja, maar er is niks mis mee. Maar veteraan is een breed begrip. En daar zit ik jonge mensen bij die misschien recent uitstuurd binnen naar een bepaald loon. Ja, we hebben veteranen die gewoon 18 jaar zijn. Ja, dat bedoel ik. Stel je even voor dat zo'n jongen of meisje, 18, 19 jaar, in conflictgebieden rond moet rijden, wandelt, contact moet maken met bevolking, moet zorgen dat dingen beter gaan lopen. Dat zijn echt uitdagende klussen. En wat je ziet is natuurlijk, en die opmerking is terecht, wij zien oude mannetjes. Ja. En oude mannetjes die met medailles, een beetje kromgebogen, in een grijze broek en een blauwe blazer, met een beret op, en denken dat is de veteraan. Ja. Maar dat is al lang niet meer zo. Het zijn gewoon mensen van alle dag. Mensen die, het kan gewoon je buurman zijn. Ja. Hè? Of je buurmeisje. Tijd om het beeld te veroriënteren, te verjongen, te vernijen, te vermoderniseren. Ja, in je vraag van jou, ik kreeg van het interview. Ik deze Anjer opspeelde, Jo had er ook in. Ja. Lees even nu waarom. En waarom had ik hem ophouden? Ik ben je veteraan. Hè? Nee. Ik ben wat zeer splichtig geweest ooit, maar dat is heel goed. Er zit geen militair in mij. Maar het is hopelijk wel zo dat als je op verjaardagen bent, dat de dienstplicht nog wel eens aangehaald wordt. Ja, precies. Daar hoor je toch, dat is wel heel grappig, die verhalen hoor je ook altijd. Ja, maar goed. Maar ze gingen mij net uitsturen, maat. Nee. Dat wie net goed kan. Nee. Maar de Anjer. De Anjer is het symbool eigenlijk altijd van Prins Bernhard geweest. Hè. Prins Bernhard droeg altijd weliswaar een verse Anjer. En Prins Bernhard heeft zich altijd ingezet voor veteranen. En toen hij overleed is er eigenlijk besloten om 29 juni, zijn verjaardag, de zaterdag daaromheen aan te merken als Veteranendag. En tevens de witte Anjer als het symbool van de Veteranendag te gebruiken. Daarom ook deze witte Anjer. Dank u wel. Ik hoor hem jong op. Zullen we het zo doen? Ja. Succes. Hopelijk takken we hier 5 maaien. Boeten door. Mooi waar. Want het wordt vrij kort. En dan hopelijk bij 2 tinten en veteraan en de slagmeidje uit het Grote Publiek. Dank voor je komst. Fijn, dankjewel. Rob Zwaneveld, de voorzitter dus van de Frieske Veteranendij. Azus, want we zijn nog lang net klaar. Hier nog gesprekken om deze tafel. Onder oren, en ik let het ook voor het zien, maar de man die centraal zit in dit boek, William Bloord. Die belonen in een weeshoes, terwijl hij net een wees weer. Dat had ik alles mee de Tweede Wereldoorlog te krijgen. Nog volle meer muziek, maar we gaan eerst naar de collega's van het Nijs. Want die hebben een uitvoering van Friesland Joert.
En welkom waarom in de harmonie. De collega's van Friesland Joert en het Leicester Nijs natuurlijk uit de provincie. Wij gaan nog even een liedje 2 uur terug met Us Bevrijdingsfestival. En met Us bedoel ik natuurlijk het 5 mei comité. De mensen hier van de harmonie, de mensen van Omroep Friesland en alle gasten die we Joert gewoon hebben. We praten straks met William Noord nog aan de tafel. En ik hoor een blik hier vast. Dat is een speciaal blik met sop. Dat wordt Joert. Is Joert in de hele provincie dealt. Daar geven ze nog even de zin, want er is een impressie van maken. Meer muziek onder oren van de man die achter de vleugels zit. Die ik ook al een hele tijd inmiddels ken. Een groot talent nog altijd is. En Wiebe Kaspers, mooi dat er op deze dag, op deze 5 mei, een onderdeel wijzen was van uw bevrijdingsfestival. Dankjewel. Liever vol even hoe deze dag beginnen. Is dit nog iets bijzonders voor jou, 5 mei? Oh, ja, absoluut, zeker. De stier is net stil bij de vrijheid die het heeft natuurlijk. Tenminste, als het 30 jaar is. Tenminste, ik weet niet hoe het voor jou is, maar je beseft net wat vrijheid is. Maar voor mij is het, het is toch altijd wel weer bijzonder, vind ik. De 4 mei om 8 uur. Ja. Ik ben er 1 keer bij geweest op de Dam. Dat is zeker indrukwekkend, denk ik nog. Nee. Dat wie wel heel mooi. Ja, heel volle mensen natuurlijk. En wie krijgt het hier naar die Dam schreeuwen, dat wie wel even spannend. Ja, beladen. Ja. Doe best nog jong, maar toch, tussen nou en zien en je verlien. Wie is op die 20e helemaal in een puberbubbel ondergang dat het die echt net zo volle zei. En verhoort dat door de tijd toch weer? Van jij ook of niet? Nou ja, ik leef een heel vrij leven natuurlijk. En op een gegeven moment zie je er wel steeds meer bij stil van hoe wij het eigenlijk treffen. Dus ja, op die manier is het verloren. Maar ik ben altijd wel vrij serieus altijd met ding bezig. Nou ja, gelukkig vrij in die creativiteit. Ja. Want dat tekent in talent. Het is van alles bezig altijd met muziek. Ja. Is er wel een moment op een dag dat ze eens een keer net spelest of met muziek doen de best? Nou, in mijn holle altijd ben ik er altijd mee bezig, ja. Ja. Best altijd ontschreeuwen, hele liedjes? Nou, wel heel veel ontzongen. Dus, en als ik gewoon muziek luister, dan ben ik altijd wel bezig. Maar oké, wat ken ik er mooi en ken ik er, inspireert mij dat. Ja. Maar best in die holle meer zanger dan muzikant dan? Oh, nou misschien wel. In die holle dan, in de verbeelding? Ja, ik speel je piano sinds mijn 6e. Ja. Maar altijd al heel betierd. Hier ik zoiets van, ik wil gewoon net hier achter als toetsenist staan. Maar ik wil daarvoor op het podium staan. Zo, dat gevoel. Ja, heerlijk klinkt het me dat. Fantastisch. Ja, en ondertussen ik druk waren met van al die dingen om die muziek bestedelijk op te bouwen. Ja. Letterlijk bouwen, hè? Ja, letterlijk bouwen, ja. Ja, ik ben tussen mijn verbouwing bezig, maar nee, ik en ben... er is een mooie studio bij. Ja, ik heb een mooie studio. Ik heb in een zeecontainer een studio gebouwd. Ja, bijzonder plak. Ja, je bent al wat, hè? Ja. Puur voor jezelf? Of worst aan mijn oren meestal moet produceren? Nee, ik merk, tenminste, met corona, ja, je begint dan nooit denken van, goh, wat wil ik, waar steen ik en waar wil ik heen en wat zint me net en wat zint me wel. En ik merk, ik heb gewoon tijd voor mezelf nodig en meer vrijheid nodig in het schreeuwen. En dus een eigen studio wie daarvoor wel heel belangrijk. En dat gaat in de komende tijd van mij heel volle verhoren. Ik ga straks onder een nieuwe naam terug. Ik ben nu met nieuwe muziek bezig. En dat staat denk ik iets nog dichter bij mezelf probeer ik te komen. En de band Wiebe? Nee, dat is altijd, sinds met de band Wiebe, er zit altijd al een beetje een discrepantie in, zeg maar, omdat ik ben Wiebe en ik ben geen band. Ik ben zeg maar Wiebe. Nee, maar du hast het trio, was toen onderdeel van het makers, net van niks Wiebe neemt, hè? Precies. Nou ja, dat bloedt altijd bestaan. Ja. Want we willen altijd maar elkaar spelen, maar ik ga straks, het wordt eigenlijk meer band dan artiest. En ik zit hier nou alleen nog, de horen keer als mijn zus is het weer met Dana Florian erbij. Ja, mooi man. Van alles bij dus. Ja. Hartstikke mooi. De gist van u is optreden. We gaan hopelijk voor in ieder geval een hele mooie vleugel. Prachtig ding, man. Hij klinkt wel mooi, hè? Och. Ja. Heerlijk. Zit er nog een groot verschil tussen ik bijvoorbeeld een Steinway en dit of niet? Ja. Qua klank? Ja, ik heb dus een Steinway en dit is een Yamaha. Ja. En daar zit verschil in. Ja. Wij vertellen net welke voor. Dit is echt heerlijk. Wat is voor u spelen? 2 nieuwe nummers en een nummer van ons laatste album Y. En dat is No Man's Land. En dat gaat eigenlijk over vrijheid, maar dan vrijheid in diezelf, in de relatie, kiezen. Het is altijd belangrijk dat het kiezen blijft. Net per se dat het een goede keuze is, maar dat is wel vierde kiest.
Net stilstaan dus. Precies, en dan komt automatisch, verdwijnt u dat niemandsland, zeg maar, van West, misschien insist. Okay. We hebben eerst mee. No Man's Land. Wie Kaspers, dames en heren, live bij dit bevrijdingsfestival. Ik zeg nog maar eens een keer 74 plezier. Kinnigo. Take the step, allow yourself to put this to an end. Choose a path, it'll be your way out of no man's land. Over there, I've wandered too long I've wandered through. Until a wise man saved me, and now I'm here for you. Take the step, 'cause a man ain't free, said a man who can't, whose thoughts are ruled by someone else, stuck in no man's land. Too long I've wandered through, until a wise man saved me, and now I'm here for you. Oh, take this step, 'cause this down the state was made by your own hand, with the ghosts withholding you, locked in no man's land. Over there I've wandered through, too long I've wandered through, until a wise man saved me, and now I'm here for you, until you yourself saved me, and now I'm here for you. Let your longing guide you, which you have so long denied, longing for an unknown land, and I wait here by the light. Come and sit beside a friend, and all will be all right. Dankjewel, dankjewel. Dat is een ver applaus hier in de studio, in de cel van Harmonie. Het volgende nummer heet Wings of Bronze, en dat is geïnspireerd op het ei van Brancusi. En dat gaat over of een soort verlangen naar geborgenheid. En het heet Wings of Bronze. Take small stones far above the battleground, my playground, my merry-go-round. We all fall down, we all fall down, we all fall down, we all fall
This egg will never burst. This egg will never burst. My dreams must be much older than the universe. Droplets of now in an ocean of time, waiting to be born again on wings of bronze. Swans and rooks and crows drop small stones from the memory of clouds and pouring down and pouring down and pouring down and pouring down. But this egg will never burst. This egg will never burst. My dreams must be much older than the universe. Droplets of now in an ocean of time, waiting to be born again on wings of bronze, on wings of bronze, on wings of bronze, on wings of bronze. This egg will never burst. This egg will never burst. My dreams must be much older than the universe. Oh, droplets of now in an ocean of time, waiting to be born again on wings of bronze, on wings of bronze, on wings of bronze, on wings of bronze. Voor Elsenien die het wekker luidt in deze coronatijd, waaronder ik zelf een liedvers van Troost. Dit heet All Right. When you're awake at night time and you're counting stars, when you worry finding all the answers, as the hours go, your sorrows grow and grow. You worry about tomorrow. I can't forget today. Is there a way to escape the circle? When
square one when your dreams have sadly gone. When the night is long, think about this song. You just try to sing along. You can worry, but you will be alright. When the night is long, think about this song. You just try to sing along. When you can worry, but you will be alright. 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 Jou om een piano of welk oorinstrument dan ook. En hij maakt er iets moois van, iets muzikaals in ieder geval. En dan kan ik als presentator en als programma maken alleen maar van garneertje dat dit soort mensen gelukkig uit Friesland bij komen. Wie hebben 2 nieuwe nummers? Ik ken net iemand van die generatie die het levensverdriet zo mooi in nummers omzet had dan op het vorige album. Maar had deze uit vanuit dat gevoel skreun of gaat het qua liefdes prikkelen wat beter mij die intussen? Ik ken ook geen inspiratie. Nee. Er moet wat gebeuren. Ik merkte van, goh, dat is... ik ben nou bezig met nummers te schrijven door Triest. Om wat troost te bieden, zeg maar. Dat wie het vorige album mee, maar nu is het wat positiever en we gaan maar frisse moed verder. Ja, want toen is trouwens wel een product geluk uit, wat dat ombelangt. Ja, absoluut. Nee, ik ben altijd heel gelukkig geweest. Ja. Maar een echte creatieveling en hast het leven wel nodig dus om nummers te schrijven. Absoluut. Het geeft bij mij altijd best wel uit leven en bestaan. En, Martien hoort haar dus. Ja. In dat opzicht. Ja. Drok douane, wat dat onbelangrijk, maar al die ontwikkelingen. Hast al enig idee door zij leven? Want ik kom eigenlijk met wat nice. Ja. Ik mijn nieuwe naam, hast die al betocht, uittocht? Ja. En die was natuurlijk net vertellen. Nee. Nee, de bedoeling is om in september, oktober, wanneer het weer mooi, want daar zitten we eigenlijk een beetje op te wachten. Ja, met broezen straks. Ja, het heeft net zo volle zin om nou wat nieuws uit te brengen. We wachten nog even in oktober en dan wil ik eigenlijk tenminste de Wings of Bronze. Ik wil mijn vleugels wat uitstaan en we gaan hopelijk in oktober, november een weekend naar Denemarken. Dat is de bedoeling. Voor inspiratie om daar wat met muziek te doen? Om op te treden. Gewoon kroegjes zetten, een pianodel en misschien nog wat erbij en gewoon spelen. Waarom Denemarken? Ik vind het een prachtig loon. Oké. En zo hard daar ik wil van muziek zeggen. Ik wil aandacht van muziek en ja, ik vind het prachtig loon. Ik praat een beetje Deens, dus dat is wel leuk. En het is even weer voort, hè. Ik mis dat wel. We hebben maar de band 2 keer naar Engeland geweest.
En dat is nou 2-3 jaar in. Even eruit breken. Oren sfeer, oren wereld, oren muziekcultuur misschien ook Ja. wel wat. Ja, kan ik me wel iets bij voorstellen. Ja. En dan een tour en dan weer de studio in. Er ging iets qua denkje straks over de kast hier nog met Siep. Daar Ja. is toen pro mee gewerken. Ja. Dus nog wel eens trouwens. Zeker. Hoe belangrijk is hij voor die West in die muzikale ontwikkeling? Ja, best wel. Ik kan altijd heel fijn met hem praten over wanneer ik maar ding inkomst is met je muzikale leven. En dat is gewoon heel fijn. Ik kom als je 12 op te treden. Zij aan zij. Dat is gewoon, dat viel heel erg goed. Ja. En ik weet nog, vroeger ben ik een keer, ik ben in Jorwert, hij in Weidem, ben een keer bij hem West. En toen kwamen we in Jorwert en dat het is altijd heel gezellig geweest. Ja. Mooi om mee op te lukken. Goed, Ja. Wiebe. Dank je wel voor dein bijdrage. Bedankt voor die verhaal. Dank We'll meet again, om maar eens even een oorlogskreet eruit te gooien. Hoe is dat jongen? Of, Wat zei je? hoe is dat nummer jongen? We'll meet again. Liedsstuk. Nee, do, hè? Ik? Nee, Oh. nee. Leef het op maar net, man. Nee. Stier vroeger in mijn legere squallen rapporten. Hij doet wel zijn best, maar hij bromt te volle. En toen wiek ik maar zijn jonkje. Hou maar op. Tot in de studio. En Ja. ik hoop dat nu nog mijn mooie noemers verrassen is. Graag, bedankt. Goed. Straks is Siep en de kast. Maar we gaan nou eerst naar het verhaal van Joert Ek. Ik moet zeggen, ik wie juster zelf op reportage naar Jennewoord. Daar op een camping. Hele wierte camping trouwens. Wie krijgt 5, 6 staan er al een protte leger wijnkleer om Joert. Met 160 in totaal. Dwars door de provincie heen naar het reizen. Mijn reden, want je hebt zo het blik waar ik hier zo kijken alleen maar door die vrijheidssop. 10.000 blikken ben er alleen al in Friesland uitdeeld. Net alleen in Friesland. Het Versteland, maar ook op de Waardeiland ben al je prachtige mooie routes betocht. En daar hebben wij een impressie van het uitdelen en het losbrengen van deze vrijheidssop. Het is een hele klus. We hebben aan deze kant 57 auto's alleen al. Aan de andere kant komt de andere helft. Dus we moeten zo snel mogelijk al die dingen inladen, zodat mensen kunnen gaan rijden. Het is hard werken. Jullie hebben niet last van de kou. Nee, we krijgen het zelf wel warm. Ja. Hoeveel blikken gaan er de provincie in? Heb je enig idee? Dat is een goede vraag. Ik weet alleen dat de grootste lading die we hebben is 426 blikken. En dat is al één locatie. Nou ja, 10.000 blikken totaal hoor ik hier. Ja, 10.000? Ja? En jullie helpen mee? Wij laden het in en zij zorgen dat het klaar staat. Waar komen wij vandaan? Uit Eelde, Drenthe. Uit Hannover, Duitsland. Hannover? Ja, uit Hannover, Duitsland. Hoe komt u in dit circus terecht, zal ik maar zeggen? Ja, gewoon van jeugd af aan. Een interesse in alles wat met de Tweede Wereldoorlog te maken heeft. Even een ritje door Friesland. Even een ritje door Friesland, juist. Even soep verdelen. Soep verdelen, ja. Heb een goede dag vandaag. Ja, een beetje fris op de camping, maar het gaat wel lukken, denk ik. Heb een fijne dag, zou ik zeggen. Dank u wel. Oké, veel plezier hè. U zit goed ingepakt gelukkig, ja, dat is prima. Wat hebben we bij ons, Laurens? We hebben 2 blikken vrijheidssoep bij ons. Juist. Ja. Ook lekker. En dat krijgen jullie van ons. Ja. Yes, kom. En als er dan gevaar driegen, dan doeken al die jongens die het eigenlijk in Duitsland aan het werk waren hadden hier, die doeken in dat hal. Ja, dat weet ik altijd heel wat. Ja, altijd die spanning, want we mochten nergens over praten nou. Want ik kwam naar school in Sint-Jabig. En ik mocht ik nooit hier mooi nemen. Want dan, dan hier is hij dan weer, wie is dat en dit en dat nog zo. Maar Jo Kruijf van JP. Geweldig JP. Als herinnering aan deze dag. Ja, het leuk. Hoe kwam ik daarachter dat die man in de ondergrond zit? Oh. Ja. Hoe kwam je daarachter? Nou, hoe kwam je daarachter? We zitten dus, we zijn daar in boetes en maar in boetes te melken. En er zijn altijd mensen die even dit praten moesten. En dan kwam ik was gewoon zeggen, hoe ligt het eigenlijk? En dan een flesje melken, jawel, kan wel. Maar ik even stiekem in die tasloeren die de man onder de vis hier. Dan zit nooit een flesje in. Maar ik zie het boven op een heerzal, er een kei heerde aan. En dan zeg ik, we willen gauw wat in de school, want er is een schoolkelder in Boetis. Een beetje pomphak zijn we dan. Er is een schoolkelder en daar moet ik gauw even weer in te doen. Dat ik letter en veel. Oh, dan een revolver.
Ja, en dat soort dingen. Hebben we de sap, jongens? Oh, dat ding erop. Toen had er dus denk ik een verrier tussen zitten. En die had het aan de Duitsers gemeld dat die twee jongens daar nachts heen gingen te sliepen. En toen hadden ze op een nacht, dachten ze, wij pakken ze op. Die Duitsers dachten dat. Ja. En toen hadden ze dus alle mensen van Beert halen daar, die daar in het boetische lijn te sliepen. En toen mekeerden de twee, want toen gingen ze kersen stellen. En toen misten de twee kersen uit. Nou, en toen hadden ze ze toch pakt dus. En toen kwamen ze in de gevangenis in Ljout. Ja. En toen is dus mem daar heel vaak met hun twee zich in verkering, maar die van famkes is dus mem wel op een fiets naar de gevangenis geweest. Ja. Maar daarna ben ze toch dus naar Wilhelmshaven in de gevangenkap zetten. En daar moesten ze werken voor de Duitsers. Ja. Nou ja, en dat is dus, daar ben ze heel raar behandelen. Een van mijn omkes, ik weet net welke het weer, die kroop naks onder het stek terug om koolrapen te zieken, om te eten dus. En ze ben pas ik in juni waarom kwam, kwam ze weer bij u op een plaats. Het gaat ook om solidariteit, het gaat om denken aan andere mensen. Zeker in tijden dat het al hier wat minder voor de hand leidt, de oorlog bij gelijks. En dat zijn ook de verhalen die wij krijgen te jaren. De generaties die zorgen ervoor dat het er misschien een beetje vervlakt en verflauwt en dat we net meer precies de historische context weer te plaatsen. Daarom is het zo belangrijk dat we tussendoor deze verhalen vertellen. Ja, gelukkig troffen zich nog wel redelijk waar. En net al te volle buien in ieder geval voor al die prachtig mooie militaire wijn die het onderwijs wie in Joert dwars door de provincie. En het 10.000 blikken sop binnen u deelt. Dus wat daarom belangrijk hoop ik dat een heel soort mensen daar lekker van eten hebben. En beginnen we naar een muzikaal optreden. Eerst nog even weer roos, want we hier aankondigen dat we Tino Martin uitsturen. Zo'n het landelijke comité die had dus bellen met dat soort concerten door in Geerwerken met het landelijke comité. En ze zijn, ja, er ben wat strubbelingen, er ben wat verhaal rondom Tino Martin. We hadden toch liever dat je hem voor een oorconcert kiezen. Vandaar dat Tino Martin bij u in ieder geval net meer uitgestuurd wordt. Dus dan weet je hem dat ook even. We gaan naar een andere landelijke artiest die nog net eens heel lang bezig is. 2000 begon ze als Michelle Davin. Maar het gaat wel goed uitspreken natuurlijk. Die begon een hele mooie carrière via YouTube, via een eigen kanaal. En toen hier ze noemde die in een cover van Pink. En dat vond Pink zelf zo geweldig dat ze zei, ja, in deze uitvoering, better is het nooit jaren. Wat wel heel aardig weer, dat joert in het Nijs, bij diezelfde Davina, het Nijs weer, dat Kelly Clarkson op de Amerikaanse televisie het nummer Liar van haar werd covered had. Nou ja, zo kom je natuurlijk een heel eind uit. Wat Bloed is een geweldige zangeres. En we skekelen in 0 uur naar het concert van haar op deze bevrijdingsfestival. Hometown breeze, I'm your newest wannabe. I'm a product, I'm material. It changed the girl in me. Eyes come closer in isolation. I feel lonely in crowded places. My emotions get me frustrated. I'm the new guy with lots of faces. Oh,
that's written this song. I'm up way too late, Lord, and about clickbait. Tell me, what did I do wrong? I need someone to help me figure out who this girl is and what she dreams about. Who won't judge a bit all deep and shit up not to my living in the fast lane, trying to catch her in my own game. But the world is moving fast. I know that at the end of the day, when the ceiling keeps my night away, I made it home at last. Oh, oh. Give me stress, give me pressure, and make me crash, and I'll come back faster. Beat me till I am first. Beat me and make me work. I'll show you what I am worth. So beat me and make me first. Till the end of time, I will never meet the finish line, but I'll come home at last. Dames en heren, nu zou je eigenlijk natuurlijk op een gegeven moment een applaus verwachten.
of geruwel om je heen. Mensen die je aankijken. Mensen waarbij je een connectie voelt. En dat is er vandaag helaas niet. Ik kijk hier wel naast me en ik zie schermen met allemaal mooie mensen die meekijken. Hallo. Hallo, zien jullie mij of zien jullie niet? Oké, ik weet het niet. Ik denk in ieder geval extra aan jullie. Het is een enorme eer om hier vandaag te mogen staan. Met mijn boys. Het is een lange tijd geleden dat we zo hebben kunnen spelen. Ik hoop dat jullie het in ons gezicht kunnen zien dat we er echt van genieten. We staan hier vandaag voor de vrijheid. En vrijheid is niet vanzelfsprekend. En ik weet dat we natuurlijk in een gekke situatie zitten waarin we eigenlijk allemaal een beetje twijfelen aan of we wel vrij zijn. Maar we zijn echt vrij. En ik denk dat we dat met z'n allen in Nederland enorm mogen waarderen en mogen respecteren. Want het is niet overal hetzelfde. En we zijn vrij om te gaan en te staan waar we willen. Maar we zijn ook vrij om eruit te zien en om te zijn wie we zijn. En daar heb ik een liedje over gemaakt. Het heet Nobody is Perfect. Waar ik mijn eigen verhaal heb opgeschreven. En waarin ik hoop dat iedereen die het nu kijkt en die denkt van... ik voel me niet zo goed of ik zit ergens mee of ik vind dit niet leuk aan mezelf of dat niet mooi. Of... niemand is perfect. We zijn allemaal anders. En ik hoop dat jullie dat realiseren, dat het een mooi gegeven is dat we allemaal uniek zijn. Nobody's perfect. I used to think I was fat. I was shy by my tummy and thighs. Why do I still hear words in my mind? Showed up beautiful in one ear and out the other. Nobody can stop me to bother. Now I look at the photos on each other. You're beautiful. Oh, if I could speak to my young stupid me, I would tell she's a love unkind trees. I would talk about her worth and tell her nobody's perfect. Try to shine a light on only what's good. You'll see days will get much brighter and you wonder why you think you're so worthless. You see nobody's perfect. Try to smile a bit. I know it sounds cheesy, but you're the only one that used to love yourself for everything you are. My motto, all in all, I with a sorrow. I cared for only my reflection. I thought I was in control, though. Lost weight on more than a lot, but it never ever gave me any satisfaction. Oh, if I could speak to the young stupid me, I would tell her she's a love unconditional. I would talk about her worth and tell her nobody is perfect. Try to shine the light on only what's good. You'll see days will get much brighter and you wonder why you think you're so worthless. You see nobody is perfect. Try to smile a bit. I know it sounds cheesy, but you're the only one who used to love yourself for everything you are. Share the love. Ik zou eigenlijk juist nu de arm om je heen willen slaan. Zoveel nieuws, zo stil is het op straat. Een elleboog was nooit zo beschaafd en er is wel meer raar wat. Ik bel mijn moeder met een trilling
mijn stem. Omdat er moest van de minister-president. Niets te goed bedoeld, stiekem best een beetje eng. En ik denk aan alle zorg om gezondheid en banen. Op televisie is nu alles zo beladen. Ik denk aan grootmoeders en vaders, maar gek genoeg brengt het ons samen. 17 miljoen mensen op dat hele kleine stukje aarde. Die schrijf je niet de wetten voor, die laat je in hun waarde. Zo zitten er nu duizenden studenten in de lente op hun kamer. En ondertussen knijterharde werkers in de zorg die amper slapen. Met 17 miljoen mensen is het best wel even schrikken. Bijna iedereen zit thuis. Met 17 miljoen mensen met de neus in dezelfde richting komen wij eruit. 17 miljoen mensen op dat hele kleine stukje aarde. Schrijf je niet de wetten voor, die laat je in hun waarde. Eat, sleep and please, independent on her knees. There's more to her. Free as a bee till the queen will disagree. There's more to her. On Sunday she will loudly pray. Please don't care what other people say. But Mondays always stay the same. She built so they can break. Oh, they want you to crawl, fuck them all. You just gotta go skyward. Aim higher. When you're fighting now, it's your eyes above. And go skyward. With high force, they can't get you down when you're off the ground. So tell them what you wanna say, 'cause they won't hear you anyway. And go skyward, aim higher. When you're fighting now, it's your eyes above. Feel that she's real, though the fake will seal the deal. Make room for her, or she'll leave every meal till she's skinny as a needle. Root for her, oh, convincing herself every day. I don't care what other people say. Oh, they know she's lying anyway. She built so they can break. Still they want her to crawl, fuck them all. You just gotta go skyward. Aim higher. When you're fighting now, it's your eyes above. And go skyward. With high force, they can't get you down when you're off the ground. Tell them what you wanna say, 'cause they won't hear you anyway. And go skyward.
past. I told you how I feel, but nothing changed. Am I wrong? Am I wrong? You can wrap your arms around me, that's okay. But when your hands run down my back, don't pass my waist no more. Anymore. You're giving me the wrong attention. For once I need you to listen. I'm not your object of affection. No more anymore. I think it's better now. Better now. I know. I'm better off. I'm better off alone. It's time to grab my shit and leave. You bring this mess up back to me. It's better now. Better now. Running out with nothing left to say. Used to talk for hours nowadays. All the time we're spending is a waste, but no more. Giving me the attention. For once I need to listen. I'm not your object of affection. No more anymore. I think it's better now. Better now. I know. I'm better off. I'm better off alone. It's time to grab my shit and leave. You clean this mess up back to me. Better now. Better now. I know. If you're waiting to see me cry, you'll be waiting your whole life. I'm not gonna change my mind, not this time, not this time. If you're waiting to see me cry, honey, you'll be waiting your whole life. I'm not gonna change my mind, not this time, not this time. No. It's better now I go. I'm better off alone. It's time to grab my shit and leave. You clean this mess up back to me. It's better now I go. Jullie tijd even jullie voor mijn band, alsjeblieft. Origineer jullie. Want dat verdienen ze ook. De tandjes. Waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm
breaking in, I'm shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa, whoa. Radioactive, radioactive. Whoa, whoa. Radioactive, radioactive. I raise my flag, don my clothes. Oh, it's a revolution, I suppose. We painted red to fit right in. Whoa. We're breaking in, we're shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa. Radioactive, radioactive. Whoa, radioactive, all systems go. Sun hasn't died. Deep in my bones, straight from inside. Lang leven de vrijheid! I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, whoa. Radioactive, radioactive. Whoa, radioactive, We zijn er weer bij het laatste liedje aangekomen. Hij mag erin, jongens. Liar. Won't break it twice. That's all I have to say. Please stay away. I'm isolated, low-key. You overreact
well, you lied. Please tell me what I have done to earn this gunshot aim for my heartbeat. Bleeding from my nose, bullseye, I suppose I'm still standing. The fact that she is real hurts but doesn't kill. I am ready. Liar, liar, I did everything you pleased, but I had to be deceived. You built a home without me. You were liar, liar, liar. I was crawling at your feet. Now you're falling on your knees, begging mercy, please. What seems to hurt the most, not the fucking night, but the fact that you lied and isolated from me. Oh, nightly overdose, need my eyes to close, see and staring. Oh, the fact that she is real hurts but doesn't kill. I am ready. Oh, liar, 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 I did everything you pleased, but I had to be deceived. You built a home without me. You were liar, liar, liar. I was crawling at your feet. Now you're falling on your knees, begging mercy, please. Shit, I never thought this would ever happen to me. When I see your face, when I see your face start to bleed, I felt withered and ashamed. I felt still in my thinking maybe you would change. And after all you put me through, I can only see you as a liar, liar, liar. I did everything you pleased. Not a word I hear speech, but it's all because I've been you up. Liar, liar, liar. I was crawling at your feet. Now you're falling on me. Mercy, please. Mercy, please. You're a liar, begging mercy, please. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Dat wij de vrijheid mochten representeren. Dat we hier mochten spelen. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. En ik hoop dat jullie het daadwerkelijk ook echt realiseren wat een geluk we hebben dat we hier wonen in Nederland. Nog alsjeblieft thuis een enorm gejoel voor mijn band. Tot snel! Stay safe!
Ja, wat een band.